Ik ben René Vaartjes en ik wil je alles graag zien laten over je appels. Dus kom maar mee. Nou, welkom in mijn keukentje alweer. We zijn even van buiten naar binnen gegaan. Ik had die appels hier alweer staan. Die appels kerst sieren, bakken, frituren, stomen. Dus de kerst er echt alles van maatje. Daar zit je me even over uitlezen hoe dat dan in zijn werk gaat. Nou, de meest eenvoudige manier van je appels, dat is dus je appels sieren. Dat de meesten ze thuis ik wel kennen van het Jannes eten. Dan moet je appel even schild worden. Gewoon rondskielen. En dan kerst mijn mesje even de rare plakjes er al hier aanhalen. De appels even in gelijke stukken voor het sieren. Dus ongeveer zulke stukken. In een pannetje. En daar gaat dan een iets beetje water bij. Ongeveer een boeiemke. Ze hoeven net helemaal onder te staan. Altijd even zorgen dat de appels eerst even omspield worden. Want dan kan je dan wat zon onder de handen halen. Je appels. Een beetje water erbij. En dan op een gaspitje. Deksel op een pannen. Dan bloot het mooi warm. En dan zetten we de tijd op zo'n 20 minuten. En dan doen we ze even in het vergiet. En dan laten we het vergiet laten we op een pannen. Laten we ze even 4 minuten staan, zodat die stoom, die appel helemaal mooi droog stoomt.